je gauw naar dit verhaal. Waar is de bril van Cornelia? Jan en Joe is bij Tomke. Ze mij vannacht bij hun sliepen. Ja. Cornelia komt de kamer in. Tada! Sorry hem ik wat om mij? Nee. Oh, ja, toen hast een bril. Oh, alleen nog om te lezen, hier. Het is een leesbril. Nou, hoe vind je mijn nieuwe bril? Ik vind de kleur mooi, Cornelia. Maar ik de bril ook even op, hè? Ja, voor je. Cornelia zet Tomke de bril op een oors. Hij is een beetje te grut voor Tomke. Oh, wat een rare bril. Ik zie haast niet. Nou, dan maar eens maar een shine aan jou. Jan en Joe zet de bril op. Maar zij kinderen ek net volle trosjen. Nee. En dan wordt Romke vanzelfs de bril ek op haar. Nou ik. Oké. Wat liek het dat snoort. Tomke en Jan en Joe ben slap van laitje. Ronke. Nou, ik hoef net zo'n stomme bril, hè. Bij mijn eigen eigen zorg ik volle beter. Cornelia moet nog wel wat onder de nieuwe bril wennen. Oh, waar is dat ding nou weer? De hele dag is ze haar bril kwijt. Dan leidt er op het onjocht in de keuken. En dan weer bij haar computer of zit er verstoppen in haar tas. Wat een gedochtzaam bril. Dat komt vanzelfs omdat ik hem alleen bij het lezen ophoeg. Jongens, na het eten, lissen Jan en Joe en Tomke op bed. Romke er ik bij. Was nog een verhaaltje voorlezen, Cornelia? Dat van Moeske. Dat Moeske dat kamperen woe. Ja, vanzelfs lees ik je hem nog een boekje voor. Ik ken de letters nou heel goed zien, hier, maar mijn nieuwe bril. Oh, waar is mijn bril nou alweer? Waar hakt dat ding nou weer litten? Ik ben hem al een skofje kwijt. Cornelia draaft naar onderen om de bril te ziekjen. Hij hem dat ontsjoen? Cornelia, haar bril stiert op haar holle. Ja, dat zat net in de gaten. Sst, net verklappen, hè. Oh, daar komt ze weer aan. Moele dicht, net luidje. Oh, ik ha overal zocht, maar ik ken dat stomme ding niet in de fine. Had je hem soms maar mijn bril botten? Nee, hè. Nee, wij hebben net online bril zitten. Echt wie het. Nou, dat weet ik nog zo krek net. Had je mijn bril soms wat ik rap verstoppen? Nee, dat hebben we net niet, Cornelia. Zullen wij ons even helpen, mijn ziekje? Ja, nou, dat is goed. Met zijn ogen rennen ze de kamer in. Cornelia is een beetje leuk dat ze haar bril net vinden kan. Nou, Haast, de bril soms in de prullenbak bij de computer dien, Cornelia. in een prullenbak? Zo stom ben ik net, Tomke. Ik zal toch even zien. Nee, ik zie geen bril. Waar is dat ding toch? Zit die bril net in een fietstas? In een fietstas? Wat met een bril in een fietstas? Wacht je. Ik ga wel op een fiets naar de winkel geweest. Cornelia graait in de fietstas. Nee, geen bril te vinden. Ik denk dat de bril in de badkamer leidt. Ja, dat doet dus mem ik wel eens. Doe mij die mem altijd. Cornelia had skien haar nocht van al dat ziekjen. Haar bril zit nog heel tijd poppen op haar holle, maar ze had neer in de gaten. Zo nou en dan sjodde Bern en Romke de stiekem nij. Maar ze sissen niet. Nou, kom op. Je moet op bed.
Ik zou nog even in de badkamer en als dat daar net is, dan moet ik je maar zonder bril van lezen. Dat stomme ding. Tomke en Jannejoe kroepen op bed. Romke zit op het fortnijn. Cornelia rent de badkamer in om daar naar haar bril te ziekjen. Nee, ik geen bril. Oh, ik heb dat ding toch eens wezen. Maar dan komt ze bij de wastafel. Ze shot in de spiegel. En wat shot ze daar? Wol alle brillen op een stokje. Zik ik de hele tijd om mijn bril? Steert dat ding op mijn eigen holle. Ho, wat ben je met dikke togen eten? Mij maar ziekje litten. Maar je wist wel weet die bril weer, hè? De ben beslap van uitzien. Oh. Dikke boeven. En dan leest ze toch maar het verhaaltje van de moes voor. Heel mooi, deze keer. Hoe zit die? Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleidings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.